belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Curaçaose overheid moet 4 miljoen gulden betalen aan het Advent ziekenhuis. Dat is de uitkomst van een rechtszaak die Advent had aangespannen tegen de overheid. Volgens Advent was het onrechtvaardig dat het CEOS en later het CMC wel hogere tarieven mogen rekenen voor medische ingrepen, maar het Advent niet. De rechter heeft het ziekenhuis nu gelijk gegeven en de overheid opgedragen te betalen aan Advent. Sinds gisteren kan er op Curaçao gecontroleerd worden op de QR-code. Deze code krijgen mensen die 2 keer gevaccineerd zijn en dient als toegangsbewijs voor evenementen waar meer dan 100 mensen aanwezig zijn. Die aflezing van de QR-code is verplicht voor dergelijke evenementen. Gisteren werd voor het eerst daadwerkelijk gecontroleerd. De Extra heeft verschillende foto's van de controles vandaag in de krant. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Er heerst veel onvrede bij werknemers van het ministerie van Justitie. Dat meldt de Extra vandaag. De krant heeft gesproken met verschillende medewerkers en ook met een adviseur die onlangs is opgestapt omdat hij niet tevreden was over de werkwijze van het ministerie. Volgens de krant is er vooral veel onvrede over mensen die al langer bij het ministerie werken en vinden dat huidige problemen niet goed worden aangepakt. Gisteren vond er een groundbreaking plaats van een nieuw project van pensioenfonds Vida Nova. Vida Nova gaat 100 miljoen investeren in de bouw van een nieuwe woonwijk ten noorden van Schelpwijk. Er waren verschillende ministers gisteren aanwezig bij de groundbreaking en gezamenlijk hebben ze een boom geplant. Dit om aan te geven dat het nieuwe project milieuvriendelijk en daarmee groen is. In de wijk Fortuna Arriba vond gisteren een ruzie plaats tussen verschillende familieleden. Daarbij werd uiteindelijk ook geschoten. De politie werd erbij geroepen en in de Kaya Bamboe Palm zagen ze een auto wegrijden. Die auto is aangehouden, maar er werd geen vuurwapen gevonden. De politie onderzoekt wat er precies gebeurd is. Leden van het X-team, waarin politieagenten samenwerken met medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en Gezondheid, heeft gisteren gecontroleerd op de straten van Curaçao. Er werd vooral gekeken naar plaatsen waarin veel sprake was van overlast. Het X-team heeft de afgelopen tijd veel klachten van bewoners gehad. Zo werd er onder meer gekeken in Mariepompoen bij een huis waarbij 20 honden op een kleine binnenplaats waren en aan de Coraspertweg waar bouwwerkzaamheden voor veel overlast in de buurt zorgden.
De overheid heeft eerder aangegeven dat er in 2022 geen carnaval gevierd gaat worden op grote schaal. De AGKK, de overkoepelende orgaan van carnavalsorganisaties, heeft gisteren laten weten dat ze toch een vergunning heeft aangevraagd voor het organiseren van carnavalsoptochten, omdat het misschien mogelijk is, zo zegt Henny Reinilia. Met de invoering van de QR-code kan er misschien toch voor een deel carnaval worden gevierd, denkt Reinilia, en daarom is de vergunning alvast aangevraagd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.